Vandaag ga ik eens proberen een buitenband van de velg af te krijgen. En het moeilijkste is altijd om deze rand los te krijgen. En ik zie mensen dat doen met een krik, maar dat is dan zo'n schaarkrik, maar die heb ik niet. Ik heb dit type krik. Nou, ze beginnen dan met hier in de rand zeepwater te spuiten. Doen wij ook. Zo. Dan moet de band leeg gaan lopen. Dat is gelukt. Dan haal ik het touw er doorheen. Door een van de gaten van de velg. Zo. Blokje hout voor de ondersteuning. Die haak ik zo hierin. En dan oké, nou. Nou, hij drukt hem al mooi naar beneden. Het gaat recht. En er ontstaat ook een soort kuiltje, waardoor hij niet ineens weg kan schieten. Het moet natuurlijk wel een sterk touw zijn. En ook een touw wat niet meegeeft. Nou, volgens mij. Tja, hij is er al. Ja, nog niet helemaal, maar het begin is er. Kijk. Hij is hier helemaal los. Nice. Ja, dat ging eigenlijk heel makkelijk. Dan zou het nog even aan de andere kant moeten. Oh. Als dat alles is. Alright, gaan we hem even draaien. Ja, hij is er al. Ha. Super makkelijk. En nou is hij los. Hartstikke makkelijk. Nou ja. All the way down. Mooi. Zo. Zo te zien. Ja, hij zit nu echt helemaal los.